We hebben weer een nieuwe single uitgebracht. Ik wil nog niet naar huis. En ja, de voorloper is 3 jaar geleden. Dus het werd wel tijd om weer eens een keer wat te gaan doen. En hij ligt nou in de winkel. Tenminste in de winkel, je kan hem downloaden overal. En de clip gaat ook draaien, onder meer dus op TV Oranje. Ik heb met Peter van Nierop samen gedaan. Dat is een jongen die woont in de buurt van Eindhoven. Die doet heel veel producties voor de Après-Ski cd's. En die heeft hem geschreven en geproduceerd. En ja, waar gaat het over? Dat je niet naar huis wil als je op het eind van de avond in de kroeg zit en je wil nog lekker een biertje nemen en dan gaan de lichten aan. En dan moet toch iedereen naar huis en daar baal je dan van. Dus daar hebben we eigenlijk een beetje een liedje over geschreven. Nou, het begint eigenlijk heel rustig en dan in het refrein dan gaat het echt uptempo en dan gaat het echt los. Maar het is wel echt een beetje nummer ook in het achterhoofd geschreven met misschien wel het laatste nummer voor een DJ in een blok te draaien op de radio. Het laatste nummer van het uur. En natuurlijk voor de DJ's in het land. Om ook een beetje te draaien als laatste liedje van de avond. Zoals je André Hazes hebt met Het is de tijd, de hoogste tijd. Is dit ook wel een beetje zo'n liedje om gewoon echt als laatste nummer van de avond te draaien. Het nummer van 3 jaar geleden is Alles wat ik wil. En ik ben nog steeds een vaste huiszanger in de Après-Ski in Rotterdam nog steeds. Dus dat doe ik ook alweer een jaar of 10. En daarbuiten dus gewoon door heel het land te boeken en optredens overal. Dus gewoon te boeken met bedrijfsfeesten, feesttenten, sportverenigingen, bruiloften en partijen en verjaardagen, noem het maar op. Dus dat gaat eigenlijk van Middelburg tot aan Groningen. Dus het is eigenlijk overal nergens. www.dirk-jan.net. En nou, daar staat alles op. De links staan er ook op om te downloaden, om de single te downloaden. En er staat ook een link op voor de videoclip die je kan zien. Dus daar staat eigenlijk alles op.